Ik heb echt een hekel aan tools die niet sterk genoeg zijn voor waar ze voor gemaakt zijn. Dat werkt gewoon niet. Dus ik heb een jaar geleden deze beltgrinder gebouwd. Deze beltgrinder heeft een 3 pk motor en het is gewoon echt, ik gebruik hem super veel. Dat ik hem kocht dacht ik dat het eigenlijk alleen een machine was voor mensen die messen maken of die heel veel met metaal werken. Maar ja, ik gebruik hem echt heel veel. Elk stuk metaal wat mijn werkplaats inkomt, raakt deze beltgrinder even aan voordat het er weer weggaat. Of het nou is om gewoon even af te bramen, of om echt het metaal te vormen door flink erop te schuren, of simpelweg door te polijsten met scotchbrite. Het kan allemaal. En omdat ik het zoveel gebruik, heb ik veel vragen gekregen over of ik ze niet kan maken. Nou had ik al de buildplans, maar ja, niet iedereen wil helemaal van scratch dat bouwen. Dus ik heb 2 nieuwe opties en daar ben ik echt super trots op. Ik heb een nieuw ontwerp gemaakt, of eigenlijk ik heb het oude ontwerp verbeterd, zodat dat die nog beter is. En die verkoop ik in 3 versies. 1 is de buildplans, dus ja, je krijgt een PDF handleiding en je kan hem helemaal vanaf het begin zelf bouwen. Super cool. 2 is de buildplans, maar daar krijg je het plaatwerk bij. Dat is natuurlijk nog wel eens een ding. Waar ga je dat plaatwerk vandaan halen? Als je 1 set koopt is het best wel duur. Dus dat kan je gewoon bij mij kopen. De handleiding plus het plaatwerk kan je zelf nog helemaal lassen en op die manier je hele beltgrinder bouwen. Of als je nou zegt, ja, ik wil al dat gedoe niet. Ik wil gewoon die gave machine. Dat kan ook. Dan heb ik de Bring Your Own Motor Kit. Je krijgt van mij de hele beltgrinder. Daar hoef je alleen nog maar een motor op te doen. En de reden dat ik dat zo verkoop is dat je dan zelf kan kiezen wat voor motor erop moet. Wil je een 3-fase motor die op het 3-fase net komt? Wil je een 3-fase motor met een frequentie omvormen zoals ik heb, dat je de snelheid kan regelen? Of wil je gewoon voor de wat goedkopere optie 1 fase erop, gewoon aan, uit. Ja, wat je maar wil, kan je dan zelf kiezen. Dus kijk hier naar de overview video waar ik alles vertel over de beltgrinder video. Of, als je natuurlijk al overtuigd bent, ga dan naar mijn website en koop hem snel.